Dag, dames en heren. Ik zal voor jullie vandaag een verhaaltje vertellen over Roodkapje en de wolf. Op een der eerste lentedagen voelde Wolf de honger knagen. Dus klopte hij bij grootmoe aan. Zij deed open, zag hem staan met scherpe tanden en valse lach. Hij gromde grijnzend: "Goedendag." De arme grootmoe schrok zich naar. "Straks eet hij me op. Met huid en haar!" Ze sloeg de spijker op zijn kop, want hij vrat haar in één hap op. Maar grootmoeder was taai en schriel, hetgeen de wolf maar slecht beviel. "Ze is te weinig," klaagde hij. "Dat is toch geen helemaal voor mij? Na zo'n schreeuwscharminkel moet ik als wolf minstens nog een toetje." Terwijl hij heel bezaardig lachte, zei hij: "Ik denk dat ik zal wachten tot Roodkapje, het mals jong ding, terugkomt van haar wandeling." Grootmoeds kleren, moet je weten, die hij natuurlijk niet had opgegeten, heeft hij opgeraapt en aangetrokken. Haar jas, haar muts en ook haar sokken. Hij kamde en krulde zelfs zijn haar. In grootmoes toe zat Wolf toen klaar. Het kleine meisje kwam al gauw en vroeg aan de wolf traditiegetrouw: "O grootmoe, wat heb je een grote oren? Dan kan ik je beter horen." "Wat een grote ogen," zei ze zoet. "Dan kan ik beter zien wat je doet," zei de wolf, terwijl hij naar haar staarde en watertanden en likkebaarden. Na dat karkas vol bot en haar, dacht hij: "Smaakt zij naar kaviaar?" Maar Roodkapje knipoogde en zei: "O, wat hebt u een mooie bontjas." "Fout!" riep de wolf haar nijdig toe. "Wat heb je een grote tanden, grootmoe? Dat moet je zeggen, ezelskop." "Nou ja, dan eet ik je zomaar op." Het kind lacht en trekt in een wipje een revolver uit haar slipje. Ze richt hem op het grote beest en bang, bang, die is er geweest. Een week of wat later, ik weet het nog goed, heb ik in het bos Roodkapje ontmoet. Ik herkende haar bijna niet, zo zonder cape en zonder Roodkapje. "Hallo," riep ze vrolijk. "Zie wel, mijn prachtige bontjas. Van wolvenvel."